mensen, ik ben Yannick en dit is Seth. We gaan vandaag inbreken in het bowlingcentrum in Schin op Geul. Yeah! De eerste grap van vanavond. Wat een ballentuin. We zijn dus toen net ingebroken. We gaan, kom met Snel. Een vingervlek hebt in de camera. Ik hoop dat je niet nog gaat prikken. Wel. Rami, jij gaat even de kutten. Anders onderweg met de wapenstek. De DJ is wack, dan bellen we direct. Al wordt het op de snippers in langs geveegd. En bakkers in de stek, daar is de tensie leeg. Anders onderweg met de wapenstek. De DJ is wack, dan bellen we direct. Al wordt het op de snippers in langs geveegd. En bakkers in de stek, daar is de tensie leeg. Ja mensen, een flesje, ik heb binnen. We hebben nu een verstopleg gevonden. Hopelijk wordt niet Frans gebeld. Als Frans komt hebben we echt een probleem hoor. Ik moet water hebben je. En een kies. Een handje in het water. Hand van een probleem. Cola. Neem een haat. Meer water. Godverdomme. Een beetje water. Sponsor, Gelkom Pizzeria Permi, Gulpen. Telefoonnummer 43 450 39 40. Een fucking lekkere tapsalons, dus kom het ophalen. Hoi. Oh, weer pissen jij. Kies. Hier is de kies gaat. Rommen doen met de worm. Ik heb vandaag zwembiefstukken gegeten. Dat is wel wat prettig. De wereld is plat. En gewoon het klimaat, de opwarming ervan, de bestendigheid. Rommen doen met de worm. Schrap. Donald Trump is eigenlijk een vrouw. Worsten met knie, dan zeg ik fermzoek. Original, nieuwe middel, neem het fuck toe. Ik heb het beste met die girl, maar dan kun ze nog wel achter. En wat ze van mij vindt, dan mag ze houden. Moet ik in de vlog? Ik kan nu in. Wat kan ik zeggen? Achterkant moet ik zeggen. Zoals ik een oet te sloven. En ik kreeg de ganzen al weer met. Ongelooflijk. En de joekelmuziek. Het is geen hit hè. Het is geen hit. Dit is trouwens feestwees. Oh nee, feestpas. Het is 8:30. Oké, rennen. Rommen doen met de worm.